Oh mannen, jongens van en meisjes van geen idee. Geweldig. Ja, met zo'n kwaliteit, joh, die komt de prijzenkast best wel. Ik denk dat dat best wel gaat gaan met de ijs nog niet gekomen en bijters. Ik weet het niet. Anders moet ze hier dichter bij mij gaan. Met het wereldstadkapelletje ja. Moet het toch eigenlijk wel goed gaan? Ja. De gouden medaille heeft of niet dan? Zeker wel, en je besteedt ook met bij ons in de vereniging. Ja. En volgens mij heb je er een over dat je het niet wilt. Ja, klopt. Dat is Schäfer. Dat is vorig jaar, kom even hier. Dat is vorig jaar geworden nog pelkmeester. Dat moest ik gedulden. Maar... ja, is van net nog zeg zelf. Ja. Doen we toch hier zien. Ja. Ik bedoel, ik heb niet die mannen aangenomen, luttelen 10%, voor de rest kan ik nog even. Maar, zoveel hoeven toch hier zien, misschien nog een klein stukje plicht mee. Oh, ik dacht dat was het begon, ik denk al wel laat. Maar ik vind het prima. Maar ik wil wel een beetje tempo erin, want inmiddels weet ik wel zo handig in lullen en dan gaat dat veel te lang duren. En dan hebben we dadelijk veel morgenmiddag 3 uur de prinsen weer moet je roepen. Dan leg ik me de lui allemaal te slapen. Ja, dan blijf ik gewoon zo op. Oh, oké. Dus. Ik zal het kort houden. Leef nu! Het is natuurlijk zo dat vandaag niet alleen in de prins gaat aftreden en in de nieuwe prins uitgeroepen zal worden, maar we gaan ook 2 adjudanten aftreden. En ik wil daarom vragen of dat ik de Bino oud-adjudanten naar voren mag roepen. Ja, kom maar binnen. Even een applaus voor de mannen. Maar wie de beurt? Ik heb het hier. Ik ken wie een oude wiskundeleraar, dat zit in de zaal. En toch de 2 tellen heb ik eigenlijk altijd wel gekozen. Alleen hier mis ik er ene volgens mij. Zeg, wat kijk zo treurig trouwens. Is dat omdat het vooral van zus dat ze nog goud zocht? Zoek ze gewoon nog een dan? Ja, ik zoek echt nog een, maar ja, wat heeft het in op het van vet? Zullen we eens kijken of we misschien gaat voor een kind blazen? Eerst een blauwe trompet. Een blauwe trompet. Gaan we kijken of dat gaat. Ja, applaus! Oh, ik mag een korte botsing hebben. Ja, natuurlijk. Kun je je voorstellen dat de lui goed kunnen zien? Ik doe niks. Even niet meer. Davy. Nu is het zo, dat laat ik beginnen. Nu is het zo dat ieder jaar weer als raafzijnde de kans hebben om over het algemeen 2 nu leden erbij te krijgen. Het raaf staat namelijk voor het regiment oud-adjudant Vlaars en op het moment dat iemand aftreedt als adjudant, dan wordt hij dan het oud-adjudant van de Vlaarsen en het hij de keuze om bij het raaf te komen. Op het moment dat iemand nu zegt om wat voor reden ook net dat doe ik niet, dan gaan we eerst eens goed met hem in gesprek om te kijken van ja, maar waarom wil ze dat nou eigenlijk niet dan? Want veel vinger zelf eigenlijk best wel een leuk rukje. Maar dan komt er soms ook naar voren dat er eigenlijk best een heel goede reden is. En dan komt er soms ook naar voren dat iemand al zoveel in de vastelovendheid geïnvesteerd, alleen dat wil blijven doen, maar dat op een andere manier. En dat komt je tegen ook in de hand. En daar hebben we veel midden in het raaf, hebben we veel door in de tuin. Dat heet afval. Het is namelijk zo dat doe geest vanochtend, geest op af. AAF, oud-adjudant Vlaarsen. Maar of ze het nu wil of niet, dat best. En om bij het raaf te komen, moest ze een oud-adjudant Vlaarsen zijn. Maar zolang ze dat best, zullen ze altijd welkom zijn. En daarom hebben we een heer Verwaalheid verdig. En dat is een gouden R. Die AAF, die hebben ze. Die zullen ze nooit meer kwijtraken. Die gouden R, ik heb er zelfs vleugelmoertjes opgezet om ze maar te draaien. Die komt zo de hoed. Zodra ze die ooit vindt dat ze ergens inwisselen bios, dan wordt ze een raaf. En dan wordt ze in zijn bios club komen. En wat moeilijk is, kan het altijd nog komen. In de tussentijd wens ik een geweldige tijd
En succes met die gouden medailles, wie geen idee, die ik nog her willen opnemen. Alsjeblieft. En dan was de veur die de nieuwe club met gewoon. Dit zal metblazen. Oké. Nou, kijk slim en houd de moed er tegen. En dan zou ik zeggen, Pieter Mars, met je eigen muziek is avond.